hoe uitgebreid gaan we eten? Ja, ik weet het ook niet. Zoiets, toch genoeg om te kunnen fietsen en niet te veel om het niet meer te kunnen. Het is heel moeilijk, hè? Om te beginnen is Leuven architecturaal een interessante stad. Namelijk, heel veel is kapotgeschoten, maar een aantal gebouwen zijn blijven staan, zoals de kerk die je gezien hebt, Sint-Pieter. Maar dan is er ook heel veel hersteld, onmiddellijk na de Eerste Wereldoorlog, in een mooie Vlaamse neo-stijl. Dat is heel de Bondgenotenlaan bijvoorbeeld. Er zijn ook een aantal mooie nieuwe, moderne gebouwen, net buiten de stad, maar ook in de stad zelf. Dus de stad is eigenlijk toch wel goed opgeknapt de laatste jaren. Leuvenaar, kom je dan theatraal gezien aan je trekken? Is hier een brede programmering? Want jullie hebben één schouwburg, zag ik. Ja. En je hebt dan natuurlijk een stuk. Ja, je hebt natuurlijk die schouwburg is wat hij is. Je kent hem ook, een prachtig zaaltje. Ja. Een mooi gebouw. Hij heeft ook een echte plaats in het landschap. Maar je hebt daarnaast inderdaad het stuk. Je hebt ook nog... Ja, hoe heet die dingen nu weer? De Minnepoort Schouwburg, waar ik heb daar nogal een poëzieavond meegedaan met heel veel volk een paar maanden geleden. Dus, en dan heb je ook nog de gebouwen van de universiteit die af en toe worden ingeschakeld, zoals die Aula Maxima, die Aula de Zomer, waar we vandaag geweest zijn. Een van de charmes van Leuven die ik eigenlijk nog misschien onvoldoende heb verteld, maar die wij in feite zit hier vlak tegen de taalgrens ook. Dat is waar, met Wallonië. Ja, en dat is... De Walen en de Vlamingen. Ja, en in feite, en dat zou misschien terug wat meer nog moeten opgepikt worden, want je zit eigenlijk 7 kilometer van een totale andere cultuur. Dit gaat in de benen zitten. In de benen, en in het hoofd, het hoofd en de benen, dat is de karakteristieken van de wielerkampioen. Ja, precies. La tête et légende. Who needs EPO? Mm-hmm. EPO, dat is voor jongeren. Dat doen we niet aan mee. Dat doen wij niet meer aan mee. Nee, de ziekte van de jeugd.